Duitsland wint van België. Ja, ik had het Duitsland wel hoog ingeschat. Dat zij nu al van België zouden winnen, dat is wel maar ook wel een verrassing. Dat betekent dat we waarschijnlijk België eerder in het toernooi gaan treffen. Voor het korfbal hangt dat altijd een beetje over ons heen. Hè, van nou, het is alleen maar Nederland en België. Wij weten wel beter, Taiwan is echt sterk nummer 2 van de wereld. China denk ik nummer 3. En als nu België dan ook nog eigenlijk vanuit de top 3 valt, dat zelfs de top 5 landen zoals in Duitsland van ze gaat winnen, is voor de mondialisering van de sport is dat heel belangrijk. Dus enerzijds proberen wij natuurlijk de beste te zijn, maar als sport zijnde proberen we te groeien. En internationale brede top is gewoon heel belangrijk. Dus ik ben heel blij verrast met de winst van de Duitsers op België. Ja, ja, het is ongelooflijk. Ja. Ik hier het al zijn hè, in de voorbespreking van een aantal interviews met Jim en met Lau de Krant. Ik zei, let op, er zijn een aantal ploegen die kennen België best moeilijk meidje. En ja, volgens mij wie het duurt 2018 wat ik jaren. Dus ja, heel knap. De Duitsers meidjes is altijd de Belg moeilijk. Het zou dus ook zomaar kunnen dat jullie tegen België spelen in de halve finale, hè? Ja, daar gaan we nu wel vanuit. Ja. Dus het wordt een andere voorbereiding. Maar ja, uiteindelijk kom je ze nog steeds tegen. Ik denk nog steeds voor ons dat wel de meest bijzondere wedstrijd. Met de meeste lading. En ja, nu komen we iets eerder tegen. Ja, dat moet maar. Dat kan echt wel eens betekenen dat geen planning omgaat. Want het kan nou wel eens de hele finale Nederland-België worden. Ja, dat zou samen kennen. Ja, Duitsland had ik als supporter gaan spelen. Dus ja, die worden gewoon in de pool, denk ik. Als ze gewoon voor Tsjechië winnen. Die maakt ze nog winnen natuurlijk. Maar ja, het is een grote kans. Want onderling zijn ze dan beter dan België. Dus ja. Is dit goed voor het korfbal? Ja, ik denk dat het alleen maar goed is. Ik bedoel, België, wat ik als supporter ga, die had ik net samen won. Dus dat is zeker goed voor het korfbal. En ik bedoel dat eronder, natuurlijk, het is mooi dat wij nog meer sinds dat seizoen krijgen. Maar ik denk dat als de orenploegen die opkomst meisje, ja, dan mag België wel weg. En dan worden ze alleen maar scherper van. En ja, dan mag je wel omhoog.